Cuts and Curves, Subway e Botica na Medic te apresentar. Taong pasyente que malesa de riñón significa cambio ng grande em termo sistema de vida e essa aqui significa também cambio no sistema de comer. Com exatamente o nós conversar com a dietista para por compreender limitações e precauções com o paciente, mas ter em conta com a hora de comer. Dietista é sumamente importante na vida de paciente que sofre de malesa de riñón. Als diëtiste, zeker met betrekking tot nierpatiënten, is het ontzettend belangrijk omdat je op een aantal dingen moet letten. We hebben verschillende gradaties op het gebied van nierpatiënten. Eerst ben je een polypatiënt. Op een gegeven moment ga je dus naar de nefroloog. Dan word je dus een predialyse patiënt. En daarna, als hij bepaalt of zegt van dat je een nierpatiënt bent of dat je moet gaan starten met dialyseren, zijn er twee keuzes. Dan hebben we het dus over peritoneale dialyse en over hemodialyse. Patiënten din ko adaptar interno sistema de alimentação. De predialyse dieet betekent het eiwit beperken. We gaan ook gelijk beginnen met een natriumbeperking. In sommige gevallen gaan we ook kalium beperken. Zeker als je een dialysepatiënt bent, dan gaan we ook kalium beperken. En kalium is eigenlijk een stofje wat heel erg lijkt op zout, dus op natrium. Geen zout bestaat niet. Wel een natriumbeperking. En dan praat ik over natriumbeperking van 2000 milligram per dag. Waarom het zo belangrijk is om complicaties te verminderen, zeker ook als je dialyseert. Als we praten over kalium, als je dus te veel kalium gebruikt, kan je dus hartritmestoornissen krijgen. Natrium te conduzir na hipernatriumie, de qual te resulta de retenção de água em curva na grande escala, qual para paciente de riñón porta devastador. Meester media quantiteit de substância ng aki ding alimentação diario. Als we praten over kalium, dan moet je gewoon heel globaal denken aan groente en fruit. Maar ook bepaalde producten zoals batata douche, plantain. Dat zijn producten die bronnen zijn of heel erg rijk zijn aan kalium. En als we kijken naar kalium, om het inzichtelijk te maken, lijkt het dus heel erg veel op zout. Aanbevolen hoeveelheid aan groente en fruit, tenminste fruit in dit geval, is 2 stuks per dag. Helaas is patilla wel een vruchtsoort met extra veel water. Dus daar moeten de patiënten heel erg op letten. Als we dus naar dat stukje patilla kijken, wat de aanbevolen hoeveelheid is, 120 gram in dit geval, bevat dat 5 gram water. Maar ook 550 milligram aan kalium. En de meeste patiënten hebben een kaliumbeperking van 3000 milligram. Dus zo loopt het wel op als je dus heel veel juice drinkt, heel veel producten op basis van melk. Ik zal iets vertellen over natrium. Eigenlijk moet je het heel erg scheikundig bekijken. Keukenzout, NaCl, 1 gram keukenzout is dus 400 milligram natrium. Dus gezond iemand mag dus 6 gram, dat zijn dus 6 zakjes. En iemand met een natriumbeperking heeft dus 5 zakjes zout per dag nodig. Maar helaas zit dus zout in alle producten. Dat komt dus van nature overal in voor. Tem hasta de ingrediënten que você usa para preparação de comida, porém é substância ng aki. Er staat op de label less sodium. Als ik dus volgens de label kijk en ik zie dus staan 1 tablespoon, zit hier dus 320 milligram natrium in. Hier 575 en dan praat ik maar over 1 eetlepel. Meestal als we koken gebruiken we meer dan dat. Dit is de ketchup Manus. Heel veel mensen denken dat er geen zout in zit. Dat is de zoete variant. Maar in 1 eetlepel zit dus 700 milligram natrium. En mijn aanbevolen hoeveelheid, wat ik maximaal als nierpatiënt mag, is 2000 milligram. Importante tá para reduzir a quantidade de líquido voor de patiënt su curva. Als ze aan de machine zitten, dat ze een vochtbeperking hebben van 1 liter. En de PD-patiënten hebben gemiddeld een vochtbeperking van 1,5 liter. Iemand die gezond is, moet veel water drinken. Iedereen zegt, ja, drink water, drink water. En wanneer je op dialyse zit, mag je juist niet te veel drinken. Klopt. Okay. Het verschil is, op een gegeven moment stop je met urineren. En ja, wat gebeurt er dan met het overtollige vocht? Dat blijft in het lichaam.
En dialyse is dus gemaakt om de PD doe je dus dagelijks en de hemodialyse doe je 3 keer per week. Dus als je dagelijks dialyseert, dan kan ik me voorstellen dat de vocht 1,5 is. Maar als je dus niet meer plast, ja, dat is dan heel vervelend. Lo qual kuhopi pasyente antibiata subestimata e quantidad de líquido que nantigo consumi pa dia. Bambone sinanta restringir na 1 liter e sa kita conta pa tur tipo de líquido. Tanto un cup de juice, un té, of até hasta un sopi ta conta como líquido. Seguro vida de um paciente ta cambia por completo e não está nada fácil. Permite-me passar por um break e hora que nós volvemos, nós também lagamos tenda de paciente e que com sua experiência tá. Diabetes está fator de risco